gezaghebber, señor Edison Reina, Dr. Marian Luinstra Paschier, miembro de prensa y turco signos. Bombinina nos conferencia de prensa, hoy el tópico ta el último desarrollo tocante COVID-19. Gezaghebber lo iba para primeramente, después Dr. Marian Luinstra Paschier, y después nos lo parte papiamento lo te promé y después el parte holandés. Después de el parte na holandés nos lo pasa over para la pregunta door de prensa. Mita pasa palabra para gezaghebber. Dank je, Natalie. Boa tarde, todo que está seguindo-nos. 2 semanas passadas, o ministro a tomar decisão drástica e bem com medida não opipisar. Está aqui para evitar que o candidato de gente com COVID-19 está seguindo subir em nossa isla. Nosso nível de risco 6 é um de mais alto que tem no momento aqui. Mirando a situação que tem atual, já tomei decisão para nós quedar 2 semanas de nível de risco 6, cultura e medida na extra. Agora me explica de como. A quantidade de gente que apega com o vírus e o teste positivo de cada dia que tu vai estar alto. Ainda não tem demasiadas pessoas com o teste positivo. A verdade, que se está trabalhando, mas ainda não suficientemente para suavizar a medida. A pressão sobre os cuidados e saúde pública ainda está muito alto. Para o tempo aqui, mas tem pacientes de nós que trabalham exterior para tratamento. Nós estamos mirando com a situação está saindo fora de mão no país vizinho Corsol, que estava da turma antes, gente na malo de Bonaire e que agora é aí não por mais. Agora aqui, programa de 5 pacientes de Bonaire tem um hospital na Colômbia. COVID-19, não tem coisa a se ver com ele. É porque custava bebida, a pessoa estimaram do tipo. Está pensando aí, me está pedindo para manter a medida na conta de agora aqui, até o dia 16 de abril venidero. Me está consciente que a decisão aqui porque é duro, sei que estão que querem celebrar passo de ressurreição com a família, maneira nos acostumbrar para aí não acaba tá assim aqui. Essa aplicação está urgente, não vai lá mano, tem grupo, não vai camper na beach ou tem cunuco. Essa aqui não por, só é chance que você pega membro de uma família com o vírus, ou seja, que a mês está pega, que o vírus aqui está muito grande. Então está net lo que, e não que, está para a frente de uma família também há COVID-19. Nosso hospital tem roupa paciente de COVID-19 acaba. Laga para a também está de não. Queda caso. Me quero mencionar que o vai ter controle severo de weekend venidero. Especial a nos lamang, a nos beach tem cunuco, lo vai ter controle. Essa aqui para evitar que o grupo de pessoas anda aglomerar e assim aí forme peligro para a mês e para nós tour. Se você vai lamang mês, você vai beach, assim é somente com pessoas de bocas. Mesma coisa na cunuco. Não está permitido para beber álcool na lamang ou qualquer sítio público. Se constatar que tem gente que não está tendo na mesa, na regra aqui na praia, por favor, hala na atenção riba aqui e manda não vai fora aí não. Essa aqui está para evitar que o vírus a seguir plano riba nossa isla. A medida não está para proteger nosso tour. Durante a vacância de Páscoa de Ressurreição,
acogida para mucha, será. Después de día libre, la celebración de Pascua aqui, acogida para mucha, por abre trove, foi o dia 12 de abril vindouro. Alunos na escola, também em vacância, tem o dia 12 de abril agora. Depois de vacância, tem escola. Nós toma tempo agora aqui, para vacinar docente e liderar a acolhida para muita, para assim nada proteger depois de vacância. Para proteger a comunidade de Bonaire aún mais, me toma alguma medida mais para as pessoas que também visitam nossa isla. A medida aqui está dentro na vigor entrante em amanhã. É especial para esses que também de países de risco alto e que tem provisão de vuelo entre outros países de América Latina. Entrante em amanhã, tu rende que também de Bonaire fora de país aqui, mas tem depois de 5 dias teste obrigatório para vacinar em Covid-19. Naturalmente, o teste obrigatório para o meio de vuelo está queda na vigor. Entrante 8 de abril agora, tu rende de país aqui, que está chegando a Bonaire, está em quarentena central arriba no próprio gasto. Depois de 5 dias, não tem o teste. Se esse aqui está negativo, a pessoa pode sair fora de quarentena. E tudo isso aqui está para evitar que diferentes tipos de vírus que está plamando no mundo atualmente, então em particular, o tipo brasileiro de vírus que está plamando na Latinoamérica, por plama na Bonaire. Pronto por ler arriba no nosso website www.bonairecrisis.com, todo detalhe tocante a regra de quarentena e para qual país anda conta. Como que a cifra na Aruba e Corsal está aumentando, nós adaptamos a obrigação de teste para passageiros na fora de Aruba, Corsal e São Martin também. Entrante 8 de abril vindouro, passageiros na isla aqui mostrar o teste obrigatório de 72 horas por meio vuelo, teste ligeiro, também, maximalmente 24 horas por meio vuelo, ou pode reemplaçar essa aqui com teste de PCR 24 horas por meio vuelo, se esse aí está possível. Dentro da situação atual é importante para tu rende cumprir com a medida. Agora vou ter no mês na medida aqui, para evitar que você vira malo, ou foi que você tem contato com ele por virar malo. Me quero elogiar todos que sim está mantendo a mês na regra. Uma palavra de elogio também na negócio que porta abrir, que está só para o cliente está proteger. Elogio também para nossa organização religiosa, que está se possível para seguir um serviço de missa virtual. Danke na vossa tour para a cooperação. Teco Ave me pode informar que tinha acaba 5.465 pessoas com a vacuna. Entrante era possível também para a gente chamar número novo e grátis, está 0800 0900 para registrar para vacunar. Me quero finalizar com 3 petições na nossa comunidade. Primeiro, me urge tu rende para seguir mantendo a mes na regra e medida existente. Em 2 lugares, se você tem sintomas de Covid, com leve que não portar, vai teste. Em 3 lugares, me quero pedir tu rende para tomar a vacuna, registrar o mês, tomar a vacuna e assim proteger o mês e o próximo. Láganos tur cuida para nós mês e para outro. Danke.
vontade. Nós temos um brote grande de Covid-19 no Bonaire. E a variante inglês a causa é aqui. E dos primeiros brotes na setembro 2020 e januário 2021 estava chiquito comparado com o que está passando agora aqui. E brote a começar fim de fevereiro, voor die momento aí, hope ainda gente está pegando com o vírus na Bonaire. Agora aqui, o vírus está plama tur caminho de nossa comunidade. Gente está pegando com o vírus na trabalho, na casa e no grupo de amigos. Nós estamos em gráfico com quantidade de casos positivos para semana. Começar semana 38 até semana 12. Na Manrobes, nós estamos ponto culminante na setembro 2020. Depois, nós estamos ponto culminante mais grande na januário 2021. E na final, nós estamos o brote grande de março 2021. Na mão direita, riba o gráfico aqui, nós estamos uma bajada leve. Esse man aqui estava tendo menos casos positivos. Esse especialmente passou menos gente a lagar teste no mês. Nós esperamos que, aunque mais gente vai lagar teste no mês, a linha aqui lo sigue baja. E ora é só nós está seguro que nós estamos indo em boa direção. Nós não chega ainda. Nós estamos de dois gráficos. Gráfico com quantidade de casos positivos para grupo de idade, para semana. Na começamento de março, ora que o brote a começar, nós mira que principalmente jovens adultos a pegar com o vírus, gente entre 20 e 40 anos. Den curso de brote nós mira que o vírus está plamando den família e na trabalho. Además, nós mira que o jovem e moche está pegando com o vírus, pero especialmente também gente entre 40 e 60 anos. Tá, jovem e gente 40 de 60 anos. Aqui também. A quantidade de nós gente grande que está pegando com o vírus está mais abaixo. Mais que 60 anos, ja, a quantidade de gente mais que 60 anos está mais abaixo. Que está pegando com o vírus. Pero, para nós, a consequência não está muito mais grande. Par de semanas depois que o brote a começar, nós mira que a quantidade de gente que começa para o hospital está subir. Isso a passar aqui não também. A quantidade que começa para o hospital está alto agora aqui. E todo dia está subindo mais.
una cantidad limitada de pacientes por cada del hospital. Y el hospital de Aruba y de Curaçao también con un propio paciente. Pa i motivo agora aqui nós manda pacientes Colombia para não hanya e cuidado necessário ayanan. Tá de lamentar que luna passada 7 gente com COVID-19 a morrer. Família de defuntos tá de nosso pensamento. Nós temos duas maneiras para nós sair fora dessa situação alarmante aqui. E prometa ter bom mês na regra básico. Ter distância. Cada casa, cada liu fora de grupo nan. Lava man, laga test bom mês ora ku boten quejo. Mira, tur gente que botopa como un gente que possibilmente tiene el virus y tiene distancia. E sei ta è problema regla. E di dos regla ta vacuna más lige que ta possible. E ta hopi importante pa nos laga vacuna tur gente más lige que ta possible. Specialmente nos gente grande. Si botin más que 60 años y bono a mel do bom mês ainda, hasi esse mesora. E vacuna não te protege completamente contra COVID, pero si bo pegar com o vírus, bo não lo vira malo ou hopi malo. Si botin menos que 60 anos, mel do bom mês para e vacuna. E bin com mama, com tata, com ivelo nan, com tante e tio nan. Nos por salir fora de essa situação alarmante aqui, unicamente si nos vacuna. Pues, participa e mel do bom mês. Ban vacuna. Dank je, Dr. Marian. Nós também para a parte na holandês. 5 jaar gezag hebben, bom tarde, Biamas, de parte holandês, Dr. Marian Luinstra Paschier, leden van de pers en iedereen die ons volgt. Welkom op onze persconferentie. Onze persconferentie gaat over de laatste ontwikkelingen rondom COVID-19. De gezag en dokter Marian houden nu hun toespraak in het Nederlands. En na de toespraken in het Nederlands hebben de leden van de pers de gelegenheid om vragen te stellen. Ik geef het woord aan de gezaghebber. Dank je, Nathalie. Ontari Tour. 2 weken geleden heb ik het besluit genomen om met hele zware maatregelen te komen. Dit om te voorkomen dat het aantal mensen met COVID-19 op Bonaire blijft stijgen. Wij zijn naar risiconiveau 6 gegaan, het hoogste risiconiveau die wij tot nu toe kennen. Gezien de huidige situatie neem ik het besluit om nog 2 weken in risiconiveau 6 te blijven met alle extra maatregelen erbij. Laat mij dit even uitleggen waarom. Het aantal mensen dat met het virus besmet is en de dagelijkse positieve testen zijn nog steeds hoog. Wij hebben nog erg veel mensen die positief testen. Het is waar dat de cijfers dalen, maar nog niet genoeg om de maatregelen te versoepelen. De druk op onze zorg en de publieke gezondheid is nog steeds te hoog. Dit is de reden waarom er patiënten van ons zijn die naar het buitenland moeten voor behandeling. Wij zien
dat de situatie uit de hand loopt op buureiland Curaçao, waar zieke mensen uit Bonaire hiervoor opgenomen werden en dat nu niet meer kan. Op dit moment liggen er 5 patiënten uit Bonaire in het ziekenhuis in Colombia. COVID-19 moet serieus genomen worden. Het kan je leven kosten of het leven van mensen waarvan je houdt. Daarom heb ik het besluit genomen om de maatregelen die nu gelden aan te houden tot 16 april aanstaande. Ik ben mij ervan bewust dat dit zwaar kan vallen bij degenen die met hun familie Pasen willen vieren, zoals wij dat al jaren gewend zijn. Ik vraag om niet in groepen naar zee te gaan, op het strand te gaan kamperen of naar de Kunuku te gaan. Dit kan niet omdat de kans dat je iemand van je familie besmet of dat je jezelf besmet raakt veel te groot is. En wat ik juist niet wil, is dat jij ook COVID-19 krijgt. Ons ziekenhuis ligt al vol met COVID-19 patiënten, dus zorg dat jij daar niet één van wordt. Blijf thuis. Er zullen strenge controles plaatsvinden in het weekend. Vooral aan zee, op onze stranden en in de Kunuku zullen er controles zijn. Dit om te voorkomen dat mensen in groepen bij elkaar komen en op die manier een gevaar kunnen vormen voor henzelf en voor ons allen. Als je naar de zee gaat, doe dat dan alleen met je huisgenoten. Hetzelfde geldt voor de Kunuku. Verder is het niet toegestaan om aan zee of op het strand of andere openbare plekken alcohol te drinken. Als dat geconstateerd wordt, dat mensen die zich dan niet aan deze regels houden op het strand, dan worden ze hierop aangesproken en iedereen die moet dan worden weggestuurd. En dat wil je niet op je konto hebben. Dit allemaal om te voorkomen dat het virus zich blijft verspreiden. Deze maatregelen zijn er om ons allemaal te beschermen. Tijdens de paasvakantie is alle kinderopvang gesloten. Na de vrijdagen van Pasen gaat vanaf 12 april de kinderopvang weer open. Scholieren hebben tot 12 april vakantie. Na de vakantie is er weer school. Wij maken nu gebruik van de tijd om leraren en leidsters van de kinderopvang te vaccineren, zodat zij na de vakantie beschermd zijn. Om de Bonaireaanse samenleving nog meer te beschermen, neem ik enkele maatregelen voor de mensen die naar ons eiland komen. Deze maatregelen worden morgen van kracht. Zij zijn speciaal voor degenen die uit hoogrisicolanden, waar een vliegverbod voor geldt, onder andere landen uit Latijns-Amerika. Vanaf morgen moet iedereen die uit deze landen komt na 5 dagen een verplichte test laten afnemen om te kijken of ze COVID-19 hebben. Natuurlijk blijft de verplichte test voor hun vlucht van kracht. Vanaf 8 april aanstaande gaan alle passagiers uit deze landen die op Bonaire aankomen op eigen kosten in centraal quarantaine. Na 5 dagen moeten ze zich laten testen. Als de uitslag negatief is, kan de persoon uit quarantaine. Dit alles doen we om te voorkomen dat de verschillende soorten virussen, die verschillende varianten die wereldwijd verspreid worden, in het bijzonder de Braziliaanse variant die zich momenteel in Latijns-Amerika verspreidt, op Bonaire verspreid kan worden. Binnenkort kunt u op onze website www.bonairecrisis.com alle details lezen over de quarantaineregels en voor welke landen deze gelden. Omdat de cijfers op Aruba en Curaçao aan het stijgen zijn, passen wij de verplichtingen aan om testen ook voor passagiers uit Aruba, Curaçao en Sint Maarten.
Vanaf 8 april aanstaande moeten passagiers van deze eilanden 72 uur voor hun vlucht de verplichte test doen. En ook een sneltest van maximaal 24 uur voor hun vlucht. Dit kan vervangen worden door een PCR-test 24 uur voor hun vlucht, als dit mogelijk is. In de huidige omstandigheden is het belangrijk dat iedereen zich aan de maatregelen houdt. Onthoud dat wanneer je aan deze maatregelen houdt, je dit doet om te voorkomen dat je ziek wordt of dat iemand met wie je contact hebt gehad ziek wordt. Ik wil bij deze iedereen prijzen die zich wel aan de regels houdt. Ook de bedrijven die open kunnen zijn, die ervoor zorgen dat hun klanten beschermd zijn. Hulde ook voor de religieuze organisaties die het mogelijk gemaakt hebben om virtueel hun diensten of missies te volgen. Mijn dank voor jullie allemaal voor de medewerking hierin. Tot vandaag kan ik informeren dat er al 5.456 mensen zich hebben laten vaccineren. Vanaf gisteren is het ook mogelijk voor mensen om een nieuw gratis nummer 0800 0900 te bellen om zich te laten vaccineren. Ik wil eindigen met 3 verzoeken aan onze gemeenschap. De eerste. Een dringend verzoek aan iedereen om zich aan de bestaande regels en maatregelen te houden. Ten tweede, als jullie COVID-symptomen hebben, hoe licht die ook dan kunnen zijn, laat je testen. De derde plaats, meld je aan om je laten vaccineren om zodoende jezelf en je naasten te beschermen. Laten wij allen goed voor onszelf en voor anderen zorgen. Dank je. Goedemiddag. We hebben nu op Bonaire een grote uitbraak van COVID-19. Vooral veroorzaakt door de Britse variant van het virus. De 2 vorige uitbraken in september 2020 en januari 2021 waren klein in vergelijking met wat nu gaande is. Eind februari is de uitbraak begonnen en vanaf die tijd rolt de besmetting over ons eiland heen. Het virus wordt nu overal in de samenleving aangetroffen. Mensen worden besmet op het werk, thuis en in de vriendenkring. We laten een kleine grafiek zien van het aantal positief getesten per week. Die begint week 38, september 2020, tot en met week 12, dat was vorige week. We zien hier een kleine verheffing, dat is in september 2020. Daarna zien we een grotere piek, januari 2021. En helemaal rechts in de grafiek zien we de grote uitbraak van maart. Van afgelopen maand. Helemaal rechts daarvan, het wordt al aangewezen. Helemaal rechts in de grafiek zien we nu een lichte ombuiging naar beneden. Er zijn deze week minder positieve testen. Dat komt vooral doordat mensen zich minder laten testen. We hopen dat ook als meer mensen zich laten testen, die neergaande lijn verder naar beneden gaat. Dat die lijn blijft dalen. Dan weten we pas zeker dat we de goede kant op gaan. Dus nu is dat nog te vroeg. Dus heeft u klachten, laat u testen. Hoesten, niezen, beetje verhoging, niet lekker voelen, hoofdpijn, geurverlies, smaakverlies, keelpijn. Al dat soort klachten, laat u testen. Want we zijn er nog lang niet.
gaan we naar de tweede grafiek. Dat is een grafiek met het aantal positief getesten per leeftijdsgroep per week van deze maand maart. In het begin van de uitbraak, begin maart, zagen we dat vooral jonge volwassenen werden getroffen. Mensen tussen 20 en 40 jaar. Dat zien we deze twee balken. In het verloop van de uitbraak zien we de verspreiding van het virus in de gezinnen en op het werk. Daarbij zien we dat ook tieners en enkele kinderen worden besmet, maar vooral meer mensen tussen 40 en 60 jaar. Zal ik laten zien. Dit zijn de jongere kinderen, dit zijn de tieners. Dit zijn nog steeds de jongvolwassenen. En hier zien we de oudere volwassenen. Die worden hier in week 11 en week 12 ook besmet. Wat we zien dat vooral de oudere leeftijdsgroepen, 60 en daarboven, worden relatief gespaard in aantal. Die worden minder besmet. Maar de gevolgen voor deze leeftijdsgroep zijn een stuk groter. Algemeen is het zo dat een paar weken na het begin van een epidemie, van een uitbraak, we zien dat de ziekenhuisopnames stijgen. En dat is hier ook gebeurd. Het aantal ziekenhuisopnamen is op het ogenblik groot en het stijgt nog steeds. Ons ziekenhuis kan een beperkt aantal patiënten opnemen. En de ziekenhuizen op Aruba en op Curaçao liggen vol met de eigen patiënten. Daarom worden patiënten nu overgeplaatst naar Colombia om daar de nodige zorg te krijgen. Helaas zijn er ook in de afgelopen maand 7 mensen met COVID overleden. En dat zijn niet alleen maar ouderen. En we leven mee met de nabestaanden van deze mensen. We hebben nu 2 uitwegen uit deze zorgelijke situatie. De korte termijn, de eerste is, hou je aan de regels, hou je aan de basisregels. Hou afstand, hou je ver van groepen, blijf thuis, was je handen. En als je klachten hebt, laat je testen. Dat zijn de basisregels, die kennen we, maar houd je er ook aan. Als iedereen zich daaraan houdt, zijn we met een maand van alles af. Goed. Dus houd je aan de basisregels. Dat is regel 1. De tweede regel is, en die is voor de langere termijn, laat je zo snel mogelijk vaccineren. Het is erg belangrijk dat we iedereen, maar vooral onze ouderen, zo snel mogelijk allemaal vaccineren. Als u zich als 60-plusser nog niet hebt aangemeld voor de vaccinatie, doe dat dan zo snel mogelijk. Doe dat onmiddellijk. Doe het via internet of pak de telefoon. Een vaccinatie beschermt u niet volledig helemaal tegen een besmetting met COVID-19, maar het beschermt u wel tegen ernstig ziek worden. En dat is het belangrijkste. Als u jonger bent dan 60, meld je dan ook aan om te vaccineren. Het is nu voor iedereen beschikbaar, voor alle volwassenen. Meld je aan en meld ook je vader aan en je moeder en neem je grootvader en grootmoeder mee en oom en tante. Iedereen moet zich laten vaccineren. Alleen door zoveel mogelijk mensen te vaccineren kunnen we uit deze zorgelijke situatie komen. Dus doe mee. Meld je aan. Ban Bakuna. Dank je, na gezagheber y también al doctor. Nós vai passar para parte de ronda de pergunta. De maneira sempre, nós avisa e pergunta, mas está basa riba e tópico, cortico e conciso, no pregunta personal en no opinion personal. Ja, nu gaan we naar de vragenronde door de pers en zoals we altijd zeiden, de vragen moeten kort en bondig zijn, niet persoonlijk en zonder persoonlijke mening. Es een pregunta por Hisamang. Me quiero llamar también bombini na señor Joey van Slobbe, es el coordinador de campaña de vacunación.
E também, se dado caso, tem pergunta de sua direção. Welkom aan Joey van Slobben. Hij is de coördinator van de vaccincampagne. Als er vragen is, dan zal hij natuurlijk die beantwoorden wat betreft die campagne. Na quem me pode dar a primeira pergunta, me também o senhor Lodovico Nicolás, Lodovico, boa tarde. Sim, boa tarde. Minha pergunta está na Zaheber. Tem diferente medida a tomar lugar, pero tem certa confusão over die medida. Por exemplo, lei seco, pero banda de snack of snack para vender, banda de tem supermercado que fica vende álcool. Tem assunto também, por exemplo, agora que althans de lei seco, pero nota duidelijk dat kiko qua negócio tem que cumprir com o lockdown sim ou não. Agora que eu trouxe que já para mencionar, por exemplo, o ainda não de país latino-americano, que é conta para a região que também. Kita é pergunta. Eu não conheço aqui não, tem que vai em quarentena 5 dias. Que passa se gente viva aqui não, que tem sua casa, que tem sua coisa, hora que viene, pessoa estava telefone, por exemplo, para a central médico, e também, mientras que tem sua casa, que vai pagar quarentena central para ele ter sua família de como não vai sua casa, por exemplo. Als iemand. Mandari Lofico. A mim começando a explicar parte de segundo Lofico, portanto tem tipo de confusão de parte de lei seco. Lei seco que não é lei seco como nós conhecemos, usa tem normal, ora tipo por exemplo antes estava tem eleição, que proíbe venda de álcool por completo. Está aqui nota é tipo de lei, nota é tipo de medida aí. Nós tomamos a medida atual que está pondo que por usar álcool simplesmente ora comprar em tienda ou pacus que está vital. Por exemplo, supermercado. Supermercado também vende tanto comida, coisa de necessidade para por viva e tem tienda aí tem álcool também para comprar e para consumir na casa ou na hogar privado. O que nós proíbe está permitir consumo e venda de álcool na snack, na restaurantes, na bar e em sítio público, maneira praia. Digo, aqui nós que evitar que a pessoa não está bem junto, que está aglomeração e de dois, conjuntamente com o uso de álcool, está pondo assim chance muito mais grande que a pessoa não pode vir a contagiar outro com o vírus, que não pega muito mais de outro, está papel mais duro, está vai gritar, etc. Está pondo a chance de vir muito mais grande que o seguro e variante contagiosa que tem agora aqui por passar de uma pessoa para outra. Pois esse aí está o pensamento atrás de medida aqui para evitar que vende álcool e está consumindo álcool, vende álcool na sítio de maneira snack, restaurantes e bars e também de evitar que usa álcool na nossa praia. Esse aí está o pensamento atrás de lei seco aqui. Se tem para de qual negócio para por assim por vender álcool aqui, mas não visa negócio vital, portanto tienda que vende produto de comida, toco e também produto que vamos ter para viva. Aí dentro também tem álcool, vou comprar, mas vou beber na casa, na lugar privado. Negócio Slijterij, que vende álcool, não está tienda, não está pacus de vital. Pois essa aí não tem mais que abrir.
se negócio aí por entregar na supermercado que está revender produto aí do supermercado. De com, me explica isso aí também. Meneer Wasisa, slijterij, tienda que vende alcohol aí, não é uma tienda digital, simplesmente é por entregar na uma tienda vital, na pacote vital, que está supermercado, tienda, toco, pero lo mínimo de persona lo pode fazer de pacotes de slijterij para toco para evitar que o cliente entrar, que tem contato com ele e também que tem diferente aglomeração de pessoas na pacote slijterij. Essa é a minha que espera que me explica é parte de álcool lá seco. Para o que trata são de pessoas que vêm fora e está dentro fora do país de risco alto e que tem uma proibição de vuelo no momento aqui, está assim que o dia 8 na tem em quarentena central, arriba no próprio gasto, anche nanta gente que está vivo aqui, que tem na casa aqui. De com, no momento aqui, mas não aviso de minha speech, está para evitar que a pessoa não chegue a Bonaire, que contagiar com diferentes variantes de vírus existente. Seguro fora de Latinoamérica é brasileiro, é de Brasil. E para evitar isso aí, nós que para ir a lugar central, caminha para controlar muito mais melhor que se não vai a lugar descentral, por exemplo, na casa, caminha no momento aqui, não pode ter controle de maneira está e assim evitar que tenha contágio de variante que não pode importar de país mencionar. Espero que me explique suficientemente, Ludovico. Dank u, gezag. Sí, Ludovico, dank u. Despensa, Sí. ¿vos tienes más preguntas? Sì, corretto. Danke, gezag hebben. Zo moet ik explicação da PAMISO, pero opinião não está compreender, ou até não opinião de como é medida não está assim. Danke pela explicação. E de dois está com a pergunta que, entretanto, bem com número novo que vou por usar para vacunação, split test de vacunação por fim. Estava da parte essa aqui, fora de conhecimento, estava da saco com 0800 da dona, mas o problema mesmo, a combinar junto, a trazer mais problema ainda, a permitir que o split de como uma decisão para split e coisa que tem que durar assim na largo, para a meta uma questão técnica de abrir número, não, ou em outra casa. Dank u, Ludovico, per pergunta. Quem me pode dar uma pergunta? Gezag. Mita che Ludovico non sta melhor que era da maneira Ludovico do visa de pedir dele botin número que está grátis e que está acessível para tour providers de diferentes companhias de telefone. Nós a experiência que isso não está fácil e naturalmente para você publicar algo que não está funcionando 100% também eu vou guardar para agora funcionar 100% que ter garantia que pode funcionar bom. Isso aí diferente de providers de telefone que unidade que era merdia não se queda claro que nós podemos receber chamada de número de provider aí também que apone que a bem que é retraso aqui. Isso aí tem motivo. Então, eles têm a chamada na tábua da 30 via de 0800 e agora aqui nós esperamos que agora que apone 0800 para vacunação, que a canalização aí propõe que a chamada não pode contestar muito mais rápido e que a pessoa não pode dar cita muito mais ali. Não está número só cambia e a pessoa não quer dar mesmo coisa, não. A poner também call center que ainda põe muito mais pessoas que podem atender com chamada não. Pois me está urge nas comunidades para usar todos os números para tanto para vai teste e também 0800 e 0800 para vai vacunar. E me está urge mais para se todos se bom assim ainda e por motivo para chamar. Dank u, gezag. Na quem me pode dar uma pergunta, me mira Mega FM Ron Bortardi. Boa tarde.
Ik heb een paar vragen. Ik wou beginnen met een vraag over de niet-essentiële winkels die inmiddels, denk ik, de 5e week dan ingaan dat ze niet meer open zijn. En voor sommige van die kleinere winkeliers wordt het toch wel penibel om zo lang zonder inkomsten te zitten. Hoe zit het met de steunmaatregelen voor de bedrijven die nu al wekenlang dicht moeten? Moeten die wachten op het volgende pakket die misschien pas over enkele maanden wordt aangeboden en dan al die tijd zonder geld blijven? Of is daar een snellere oplossing denkbaar voor? Dat is mijn eerste vraag daarover. En de tweede vraag over hetzelfde onderwerp. Ja? Sorry, eerst je eerste vraag eerst en daarna gaan we met je tweede vraag, ja? Bon. De overheidssteun aan bedrijven die is nog steeds gaande en vooralsnog dit is nog steeds geldig en bedrijven die daar geen inkomsten hebben kunnen zich melden en daardoor ook vergoed worden. Dus vooralsnog dat ik weet loopt dat nog steeds. En ze kunnen in aanmerking komen daarvoor. Ja, maar dat gaat niet over de huidige periode, dat gaat over de voorgaande periode. Dus dat is mijn eerste punt. En mijn andere punt is dat er ook een aantal essentiële winkels zijn, of in ieder geval die als essentieel zijn bestempeld, die ook een groot aantal niet-essentiële producten verkopen, tot aan, zonder namen verder te noemen, tot aan kleurentelevisies toe. Is dat mogelijk? Moet dat mogelijk zijn? Is dat gewenst? Om eerst de vraag die je stelde over de voorgaande en de volgende. Nogmaals, ik denk dat die steun nog steeds geldig is. En voor mijn informatie kunt u zich tot SZW wenden en die kunnen alle informatie geven daarover. Het is iets wat van RCN en het ministerie van SZW regelt en die kunnen alle informatie daarover geven. Maar volgens mij, de laatste informatie die ik heb, is de steun aan alle winkeliers die dicht zijn. Die zijn nog steeds geldig, zolang de maatregelen gelden die wij nu hebben. En uw vraag over niet-essentiële winkels die essentiële dingen verkopen, die hebben inmiddels op een creatieve manier gezorgd dat zij toch de essentiële producten of wat ze dan ook diensten leveren, kunnen blijven leveren. En dat zijn afspraken die gemaakt zijn tussen de winkels en diensttoezicht en handhaving. En we moeten altijd in gedachten houden, we moeten voorkomen dat we mensen bij elkaar krijgen, dat veel mensen op werkvloer of in magazijns rondlopen, waardoor het risico groeit, dat verhoogd is, dat mensen dan besmet kunnen raken. Dat is de enige reden waarom we dit doen. En nogmaals, bedrijven die dan eventueel een vitale functie hebben, maar dan toch als niet vitaal worden behandeld nu, die kunnen altijd aangeven waarom. Ik heb dat ook al gegeven bij de dienst toezicht en handhaving. En daar kunnen men het een en ander afstemmen. En ik weet dat er altijd een oplossing is hiervoor. Dank u, gezag. Chiamitamira Silvia de Leon, deze man. Silvia, buon tardi. Buon tardi. Mijn vraag is, denk ook voor de gezaghebber. Wat is het plan als het aantal IC-patiënten verder oploopt? Hoe ziet het plan eruit? Plan momenteel is door verwijzen zoals we nu al doen naar Colombia. En hoeveel plaatsen zijn er in Colombia dan beschikbaar? Moet ik even naar misschien Marianne kijken? Er zijn besprekingen tussen de ziekenhuizen in de regio en nu ook met de ziekenhuizen in Colombia. U weet natuurlijk, in Colombia is de ziekenhuiscapaciteit veel groter. Het is een groot land met een grote bevolking, met veel capaciteit, dus er zijn niet direct beperkingen. De mensen die worden overgeplaatst zijn niet allemaal mensen die ICU-zorg nodig hebben. Het zijn vaak juist mensen die andere zorg nodig hebben. Maar er wordt gekeken
in het ziekenhuis welke patiënt is in zodanige toestand dat hij of andere zorg nodig heeft of dat hij beter overgeplaatst kan worden om daar de goede zorg te krijgen. En dan wordt gekeken naar de situatie van de patiënt en wordt gekeken naar de capaciteit. En daar zit voorlopig geen beperking op. Dus op dit moment is het mogelijk om voldoende patiënten over te plaatsen naar Colombia. Dank je, dokter. Meneer Kemi Boduna, pregunta por aqui? Ja, Neti? Samang? Ja, Ok, mita mira Zamir te Samang? correcto. Boa tarde, Turinde. E pergunta que lagami wak paking etabay over the Dr. Mariano sta komisago ne. Dr. Marian, boa tarde. Etabi sa sinaki. Kiko testi fran di testamento di persona. Desse manan specificar ibe gráfico. Quanto teste de corona hace desse man 9, 10, 11 y 12. Dr. Marian? De cijfers. De cijfers die worden iedere dag geproduceerd op de Facebookpagina. Ik heb ze nu niet helemaal in mijn hoofd zitten. Dus ik weet wel dat er vandaag zijn er weer enkele tientallen testen gemeld, waarvan ik meen 17 positief. Iedere dag zien we het aantal positieve testen ietsjes dalen, maar nog steeds, en dat is eigenlijk het belangrijkste, is dat wij zien dat het percentage positief op het aantal testen, dat is nog te hoog. Dat zit nog rond 30 of boven de 30, soms zelfs op 40%. En het aantal positieve testen... vandaag, dankjewel. Vandaag is het aantal testen... het aantal actieve personen is nu op 273. En dat is vooral omdat er ook heel veel mensen nu dagelijks om de paar dagen gebeld worden die positief zijn. En als ze hersteld zijn, dan zijn ze dus niet meer actief. En dan gaan dus het aantal actief gaat naar beneden. Maar er gaan ook nog steeds, elke dag komen er mensen bij die positief getest worden. Daarom is het nog steeds belangrijk dat steeds meer mensen zich laten testen. En als dan het percentage positief ook daalt, dan zijn we pas op de goede weg. Niet nu alleen maar het aantal daalt, maar ook het aantal testen daalt. Oké, met een pergunta mas Neti. Sí. Pa gezaghebber Sr. Reina. Sr. Reina, over die, pa sama punta ka ba, over die beach ng Ilamanang, mitanya ko sila ka nang abri, ta mandando en ng babae lamang. Tabay ting control stricto, pero no puede evitar gezaghebber, lagano sa sincero, uhin ng tabay lamang. E costumbre yak ka bata, tabay lamang, okay. Situación escenario, pero... específico, Zamir? Okay. Sí, manera Corsowa, sí. Die komen naar de sera e playa ng Naboneiro gezegd hebben. Ok. Nemo visto de mi speech, nel momento na aqui, nostra laga playa ng Habri, pa sino nos ciudadanos nan tame por desahogar mes e na divisão holandesa raak na energie kwijt. Pero mi que definir essa aí bom claro. Baimento de praia, by beach, maneira nós conhecer em temporada de Semana Santa, com tratamento de tent, de casa de pallet, como nós aqui da camper, isso aí absolutamente está proibido. Não tem mais de isso aí, nós mencionamos isso aí em Paris, semana passada, isso aí está queda válido até agora aqui. Lo que nós, lo que está permitido, tá, lo que está agora que acaba, beach dan, da praia público, família, casa, mama, tata, ajudam, por bai, passa na manter na mesa, na distância, com de 1,5 metro for toda outra gente, e não vai com álcool consumir para beach, para consumir para beach. Pois, essa aí está o que é a decisão de estar agora aqui, mas não é bisa, nós dona, nós cidadãos também, é possibilidade. No para quedar en casa, pero si vos se sale para desahogar por mesmo momento, vos pasas ahí, no tiene otra manera así, vos vais a playa y ahí nada, vos por relajar, sombra, no solamente COVID, de parte que nós temos que cuidar para a saúde, pero nós temos saúde mental também, com uma situação que está virando
hopi alarmante riba nos isla. Nos mira un aumento drástico de violencia en la casa, de doméstico, tanto contra mucha como mayor, y nos mira que podemos dar una persona que previa la libertad, podemos dar un espacio. Pues en sentido, nós estamos dando isso aí, e me avisa de meu speech também que o controle está severo. Se na dado momento não está cumprindo que a regra da maneira está, tem não tem possibilidade para lá caseira e a corretora ainda foi derivada nos plaias. Mas eu estou convencido que essa aí não diga se não leu, que o ainda cumpre e comportar na mesa. E não está conta para a playa não só, naturalmente, se nós controlar severamente a playa, lo contrario, lo podemos vai, camina, portar, nós está querendo que não tem controle, por exemplo, nós conucunan, aí não está conta mescos. O controle está seguro, dentro conucunan, para evitar que tenha aglomeração de gente, se vai conucunan, com bocas, família, primo, com tanta, com tio, que saem, não por. Caso está vai, mama, tata, com yuna, que está viva dentro, mesmo caso, essa é possível. Essa é o que nós está proibido, está permitindo no momento aqui, e me espera que o treino pode cumprir também, porque se não cumpre, é sanciona da conta, maneira da conta agora que acaba boot, e essa é algo que nós não queremos aqui. E pior ainda, contágio extra dor de gente vindo junto. Essa é dia mais, ter em conta que a regra não é e comportar-nos. Mita mira yendi man, pero poco a poco nos llega, tu rente llega na beurt. Mita passa para radio broadcast. Passei em Xixona. Radio broadcast. Radio Torrente. Dr. Marianne Luinstra. Bisera papiamento mes? Holandês, papiamento. Macassete. Ja. Oké. Bom. Dr. Luinstra, er zijn nu een paar mensen in het ziekenhuis. Maar is dat puur COVID-related of zijn er ook andere medische redenen dat ze daarin zijn? Want er is een grote angst in de op Bonaire dat er alleen maar door COVID dat de mensen daar zijn. Kunt u ons even uitleggen of het alleen door COVID ze daar zijn of andere onderliggende problemen? Het ziekenhuis, zoals alle medische zorg op Bonaire, is voor alle mensen met alle ziekten en medische problemen. Alleen de cijfers die wij noemen in onze grafieken en de dagelijkse plaatjes en berichten, dat zijn de cijfers van de getallen van de mensen die zijn opgenomen met een positieve test COVID. Maar er zijn natuurlijk meer mensen in het ziekenhuis die ook voor andere redenen zijn opgenomen. En dat kan. De afdelingen waar COVID-patiënten worden verpleegd, die zijn goed gescheiden van de andere afdelingen. En dat valt natuurlijk op het ogenblik niet mee, omdat er zoveel COVID-patiënten zijn. Maar die worden goed afgescheiden, dus voor alle zorg kunnen u nog steeds in het ziekenhuis terecht. Wel is het zo dat omdat er zoveel COVID-patiënten zijn, er bepaalde behandelingen zijn uitgesteld. De niet-acute operaties en soms ook andere medische handelingen, die waren wel gepland, waar je een dagje voor in het ziekenhuis moet zijn, of soms ook langer. En als ze niet acuut zijn, worden ze uitgesteld om te zorgen dat er genoeg capaciteit nu is voor de COVID-patiënten. Maar het ziekenhuis is nog steeds beschikbaar voor alle zorg en doet dat op een zo zorgvuldig mogelijke manier. Radio broadcast, dat is mijn vraag. Ja, dat was niet mijn vraag. Mijn vraag was, de mensen die nu opgenomen zijn voor COVID, is het alleen maar voor COVID of zijn er onderliggende medische redenen dat ze daarin zijn? Nou, als iemand COVID heeft, lang niet iedereen die COVID heeft, hoeft natuurlijk naar het ziekenhuis. Dus als iemand dan een opname nodig heeft voor COVID, dan is dat of omdat de verschijnselen heel erg ernstig zijn, dat de persoon benauwd is of een andere verschijnsel heeft, of dat er een combinatie is
met andere verschijnselen. Iemand die heeft al bijvoorbeeld een andere aandoening, waardoor de verschijnselen van COVID, die verergerd wordt bijvoorbeeld door de verschijnselen van COVID, waardoor deze patiënt opname behoeft. Dus er is vaak inderdaad, zoals u zegt, een combinatie van factoren waardoor mensen opgenomen moeten worden. Maar het kan ook alleen COVID zijn. Maar dat kunnen we natuurlijk niet apart noemen. In ieder geval, degene die we noemen, dat zijn degenen bij wie de COVID-test positief uitvalt. En de reden van ziekenhuisopname kan heel divers zijn. Thank you, doctor. Nos pasa para live 29. Live 29, mamira. Sí, boa tarde. Me tenho uma pergunta. Equipo campeão de Bonaire, Real Rincón, se vai representar Bonaire tem CONCACAF Club Shield na Corsau de 23 de abril para 12 de maio. Não por aí exoneração para por treino of coisa que está em cada outro. Die voetbalteam van Real. No momento aqui tem nível de risco 6, não está permitido para o deporte de futebol, pois essa é a conta que agora nos cambia o nível de risco que nós temos atualmente. E sempre quando isso sucede, nós lo comuniquemos e lo virá possível eventualmente. Mas no momento aqui, nós não está permitido e nós não damos uma exoneração um pouco a nenhum. Live, tem mais pergunta? Sim, me tenho uma pergunta mais. Sim. Nosso comandante Bonaire manda 10 machines respiratórias Corsau. Nós mesmos temos suficiente para nós mesmos ainda não? Sim, nós temos suficiente. Essa grande machine que tem, que foi basta, foi ano passado, nós recebemos fora de Holanda. E essa aqui não está em uso, nós temos suficientemente de uso por aqui e aguardo poner na disponibilidade de CMC na Corsau para não usar ainda. Ok. Me parece uma pergunta mais ou outra? Não, laga nós também, nós temos aqui outro membro da imprensa, depois nós também back, bom? Meeting Harold Lenkels. Harold, pode pergunta? Sim, seguro. Me tem duas perguntas. Prometa tocante a proibição de gente de América Latina para vir Bonaire sem Biden quarentena central, pero com essa que para se gente local, dos residentes, a se duas vacunação não acaba, é requisito eita queda na vigor ou é não ta conta mais hora aí? Op dit moment kunnen we nog geen onderscheid maken tussen mensen die gevaccineerd zijn in het toepassen van de quarantaineregels. Mogelijk dat we dat op korte termijn wel gaan doen, maar op dit moment zijn de quarantaineregels voor iedereen nog gelijk. Dus ook als ze al gevaccineerd zijn. We hopen dat binnenkort te veranderen, maar dat is nu nog voor iedereen gevaccineerd, getest, toch in quarantaine. We willen dus alles op alles zetten om die Braziliaanse variant zo lang mogelijk uit ons eiland te houden. Dank je, dokter. Harold, wat die mais pergunta? Sim, eu tenho outra pergunta, Anto, esse aí também, lagami asila no holandês. Het gaat over het testbeleid. We zien een probleem dat niet genoeg mensen gaan testen, maar we zien dit probleem al maanden. Wordt er niet over nagedacht om op een andere manier en veel grootschaliger te gaan testen? We lezen berichten in de kranten of ontvangen persberichten over testcapaciteit bij Bonlab en Hestia, bij Bombida. Waarom wordt er niet nagedacht over een heel andere manier van testen en veel grootschaliger testen, gezien het feit dat we nu blijkbaar die capaciteit hebben? Er is inderdaad veel meer testcapaciteit gekomen op het eiland. En dat is natuurlijk vooral commerciële testcapaciteit die bedoeld is voor reizigers die binnengekomen zijn nu straks uit de hoogrisicolanden, uit Latijns-Amerika en voor de mensen die willen vertrekken. De testcapaciteit die wij nu hebben voor de mensen met klachten is voldoende. We testen op het ogenblik zo'n 40, 50, misschien, ik denk zo'n 50 mensen per dag. En we hebben dagen gehad dat we 100 of 110 mensen per dag testen in onze drive-thru. Dus wij houden op dit moment vast aan de regel, voor mensen met klachten, die kunnen terecht
in de drive-thru. En dat is gratis. En daar hebben we genoeg capaciteit. Wel is het zo dat dankzij die commerciële testactiviteiten in de samenwerking met Bonlab hebben we nu veel sneller de uitslagen. En daar zijn we natuurlijk heel blij mee. We hoeven niet meer 2-3 dagen te wachten op de uitslagen. Dus dat is een groot voordeel. Dus we maken daar zeker gebruik van. Maar de testcapaciteit bij onze drive-thru, bij Salubridad Publico is voldoende. Dus als dat echt de pan uit gaat reizen, gaan we zeker naar andere mogelijkheden kijken. Dank u, dokter. Timas pergunta di parte di prensa. Ok, mi mira Amaro di Radio Vision. Amaro, buon tardi. Buon tardi, durante presente. Mi prima pergunta também over die local que eu acabei de perguntar, over die teststraat. Cada vez que o sistema cai voor is centraal, die 0800, toen we bij test, zien we dit afspraak. Die kon niet langer toen bij test, centraal afspraak. Zit op het dokter. Dat is de mijn pergunta. Als we mensen testen, moeten we heel goed noteren wie die persoon is, de personalia, waarom hij gaat testen, wie de huisarts is, waar iemand werkt, wat de klachten zijn, wat de eerste ziektedag is. Dus het vergt een behoorlijke administratie. Als mensen zich aanmelden voor een test, worden die vragen allemaal gesteld en wordt dat allemaal al klaargezet. En dan kan ook op het moment dat de test is afgenomen, kan er onmiddellijk een etiket worden gemaakt en kan de test naar het laboratorium. Dus dat is het voordeel als mensen zich van tevoren hebben aangemeld. Als mensen komen zonder aanmelding, zoals we nu mogelijk maken, omdat er problemen waren met de telefonische bereikbaarheid, dan moet al die vragen moeten nog worden gesteld op het moment dat de persoon op de teststraat komt. En dan moet dat alsnog verwerkt worden. En dat betekent dus dat er de administratie na het testen gebeurt. En dat geeft dus weer een vertraging in het verwerking naar de laboratoria. Maar goed, het is kiezen tussen twee kwaden. En we willen liefst dat zoveel mogelijk mensen zich laten testen. Dus als u zich kunt aanmelden, dan hebben we daar voordeel mee. Want dan kan het sneller naar het lab. Als het niet lukt om u aan te melden, kom dan toch. En dan doen we de administratie achteraf. En dan gaat het alsnog mee naar het laboratorium. En hebben we hopelijk dezelfde dag of uiterlijk de volgende dag de uitslag. Mi próxima pergunta também precies over die cijfers, over die aanmelden. Maar ja, een organisatie religiosa, católico, que organiza uma maneira para vacinar personas na dokter na Antriol aqui na Ana. Kami que bisa persona na aqui também kuak. Sambing vacinar para mesmas pessoas, não saco vedi ilegal anti hopi persona que te contagiar com o vírus aqui. Agora, o drempel aqui para vacunação da waru baha. Di kono tabai drempel também é para bij test. Kunt u nog eens herhalen, alstublieft? Ele pergunta para Pentiki, mas duidelijk, nós não compreendemos. Ele pergunta o que está especificamente. Okay, nou, dat is, zal ik het in het Nederlands zeggen dan, want misschien begrijpt u mij. Morgen is een of andere organisatie, een christelijke organisatie of katholieke organisatie, die morgen vaccinatie mogelijk maakt voor illegale. Ergens bij een heel bekende dokter-arts in Antriol. Daar wordt de drempel verlaagd. Waarom is het zo moeilijk om de drempel te verlagen voor mensen die zich willen laten testen? Of het vooraf gaat, achteraf. Dat maakt niet zoveel uit, want we willen toch dat zoveel mensen tegelijk gaan testen en dat mensen zich ook laten vaccineren. Dus bij de vaccineren dan gaat de grens wel naar beneden. Maar bij het, u heeft net gezegd, u wilt zoveel mensen mogelijk hebben, maar blijkbaar is dat ook zo moeilijk. Nou, het is niet moeilijk, maar goed, als we testen, dan moet het zorgvuldig gebeuren. En je moet goed weten bij wie een bepaalde test hoort. En dat de persoon die de uitslag krijgt ook de juiste persoon is. En wij doen ook op allerlei andere manieren testen. Dat vertellen we niet allemaal. Onze drive-thru, dat is de bekendste manier. Als het nodig is, gaan we ook naar andere plekken toe om te testen. Als mensen niet mobiel zijn, dan gaan we bij hun thuis testen. Maar de normale weg is gewoon onze drive-thru. En die is zeer laagdrempelig. Ik kan me niet voorstellen dat mensen zijn, ik vind het moeilijk om het te laten testen. Iedereen weet de plek, iedereen weet waar die moet zijn. Dus
kom gewoon en het is niet nodig om uitvluchten te verzinnen. Het is gewoon toegankelijk genoeg, ook voor mensen die ongedocumenteerden of andere mensen, ook voor toeristen. Voor iedereen is het toegankelijk. Maar u heeft mijn vraag niet volledig, want het ging eigenlijk over de vaccinatie morgen. Dat mensen wel kunnen vaccineren en blijkbaar zonder zich te registreren, want ze zijn illegale. En de drempel wordt voor hun verlaagd. Dat is wat ik heb gevraagd. Ja, mensen kunnen ook morgen bij ons komen testen. En dat kan dus met registratie vooraf. Het gaat niet om testen, om vaccinatie. En vaccinatie kan ook. Senhor Amaro, Goed, het kan allebei. Ok, danke pela pergunta. Nós passamos para a seguinte pergunta, Julie Morgan. Yes, thank you. You're welcome. Because of the stress on the hospital and not being able to take care of everyone, is it possible for the medical shift to return to help? Decisiones que no me enorgullece. Nunca seré perfecto, pero daré de mi parte. Eres mi esperanza, eres mi suerte. Te cuidaré para no perderte. Nuestro momento llegó. Estamos viviendo nuestros sueños. Se hace realidad los dos, abrázame. Y solo dame un chance para amar mejor. Contigo sé que puedo, eres mi resplandor. Todo pasó como pasó, para que hoy estemos tú y yo enamorados. Enamorados. Te amo. E que pa bota dimmi so, anche tu sono egoista, pero no de uma maneira boa. Também talaga me sinto assim na. Encosta de vida curta passa dia e nunca mais. Palavra não me acerta e compreender-me bem. Me quer pra bota dimmi so, bem. E saco botar-me que assina. Passou o saco, tá me só. Tá me por largar, bucinha assina. Encosta de vida curta passa disso e nunca mais. Palavra não me acerta e diz-me bem. Ai, nos coração não tá de ouro. Egoísta, a luz que vos quieres. Ai, sempre lo vos queda de mim. Lo me hace tudo possível pra botar. Gostando como volúmida jamás. Ai, nos coração não tá de outro. Não vale de alegria. Sentimento puro. Amor à primeira vista. Que com lo me hace se voltei. Com que lo me vale pensar que por mandar mi manicomio, así mi loco, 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 loco. Oye, vamos solta el único, por la cabeza de la oficina. Kind of love, baby, desimaginado. Que Colombia se se bonde, porque lo me vale pensa aqui. Hoje de mi braço que me miso, oh, será tema de ser. Hoje de mi braço. Nós dois sem outro. Na minha entrega por minha vida. Llama mi egoísta e a luz que vos quieres. Ai, sempre lo vos quieres.
loco por mandar mi manicomio, así loco, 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 loco. Oh shit. Like the love, baby, desimaginado. Que Colombia se se bombeio. Porque lo me vale pensa aqui. Hoje de mi brazo tenem mim. Oh, será te marecer. Hoje de mi brazo tenem. Oh, será te marecer. Ai, nos corações patriota. E la nambala e de alegria. Me pode imaginar-me nós dois sem outro. Na minha entrega por minha vida. Tá hora pra nós limpar a hora. Zilondolo